Yo, kijkers, hallo en zeker welkom bij een nieuwe aflevering van The Lord of the Rings. En in dit geval The Realms of Middle-earth. En we zijn er vandaag weer niet alleen, want we hebben... Rob! Rob! Hey! Goeiedag man, wat heb jij een mooie baard trouwens in de game. Jij mag er ook wel zijn met rode baard. Ja, nou, ik had dus eigenlijk beter hier kunnen zitten als het om baarden ging, of niet? Dit zijn de echte mannen met baarden hier. Ja, oh, wat een mooie hal heb je trouwens. Waar zijn we eigenlijk? We zijn in Edoras. Edoras, en dit is in welk land? Rohan, net als deze mooie banner. Wow, de Horsemans. Ja, de Horselord. Zijn jullie ook de Man of the West al dan, of? Nee, het is nog steeds wel apart met Gondor. Dus Rohan is... We zijn wel bondgenoten met elkaar, maar het is wel ieder zijn eigen ding. Ja. Weet je trouwens al wie de leider gaat worden van Gondor? Of de, ja, Gondor, eigenlijk. Nee. Nee? Ja, hij zit in mijn kingdom, dus je zou het vast wel weten. Op kingdom 1 dan, hè? Dan is het een Dendemi. Dan is het een Dendemi, ja. Dat heb jij correct. En dat wordt jouw buurman. Even zien. Wij zitten nou hier in Edoras, zoals jullie kunnen zien op de map. En hier zit dan straks Gondor. Dat wordt dan van Dendemi. En wij zitten helemaal aan de andere kant hier. Showway, wat uitweg. Ja, er zitten nog de elfen en dan uiteindelijk... Dolkeldoor zit er nog eigenlijk tussen. Ja. Want we hebben niet echt een route dat we gelijk naar jullie toe kunnen lopen als we echt een pad volgen, of wel? Nee, eigenlijk echt het pad tussen de Vale of Anduin. Dat is eigenlijk het route die met name wordt gereden door vanuit Rohan naar het noorden toe. En dat is eigenlijk ook omdat vanuit oudsher Rohan vanuit het noorden is gemigreerd naar het zuiden. En dat is eigenlijk de hoofdroute van hun. Oké, maar stel we zouden dus... Jullie zouden naar ons toe gaan voor handel. Dan zou je dus vanuit Edoras richting de Wold gaan. En dan is het Rovanion Gate, moet je dan... En dan om Mirkwood heen. Rovanion Gate, even zien. Oh, je gaat naar de East Rovanion Gate. Dus via de North Undeep ga je... Ja, en dan ga je langs rechts langs Mirkwood. Oh, ja. Dan kom je uiteindelijk bij een deel uit... Regio deel. Hoe lang zou je daarover doen om dat echt te lopen? Wat denk je? Lang. Ik zou het geen tijd weten meer. Echt. Jongen. Maar even een klein vraagje. Want jij bent natuurlijk nu koning. Wat zijn eigenlijk jouw doelen voor jouw groep? Wij zijn... dan eigenlijk het knooppunt tussen... op de handelsweg van ja, hier bij je... naar het westelijke deel, want mensen kunnen niet over de Misty Mountains heen. Of mogen ze nog niet. Dus alles loopt over een standaardroute langs, door Rohan. Dus mocht er de Blue Mountains dwergen bijvoorbeeld, die moeten dus door de Shire, Rohan, en dan pas kunnen ze weer naar boven. Ja, of naar Gondor, of naar Rudel. Rivendell is dan, daar is nog geen mogelijke doorgang naar de andere kant. Dus wij zijn eigenlijk grensbewakers van de Realms of Man. In zoverre dat er dan nog niet echt bestaat. Dus wij beschermen eigenlijk de handelaren die hier reizen door Rohan. Tegen orks, maar ook tegen al het andere kwaad. Oké. We zijn nog... De hal zijn we nog wel aan het opknappen, want je ziet hierachter bijvoorbeeld de pilaren. Daarachter zijn ook orks. Orks. Op de een of andere manier. Ik hoor orks. Je hebt er geen orks hier, hè? Oh, misschien. Ik denk dat ze dan hier zijn. Oh, hieronder. Ja, hier. Ja. Een houseparty beneden. Nou, lekker. Dat is je persoonlijke verzameling, of niet? Ja, daar die ga ik mooi allemaal... ga ik ze allemaal in verzamelen. En dan, als ik dan een keer klaar mee ben, dan zijn het mijn eigen walkers. Oh, nee, dat is wel handig. Heb je gewoon je eigen marionetten, maar... Precies. Wow, moet kijken. De stad zelf dan. Moet nog her en der wel een aantal blokken aangepast worden. Dat door een versie veranderd is. Oh ja. Ja, deze kijkers kunnen het kennen vanuit... Van de film? Vanuit de film. Het is zoveel mogelijk naar proberen te maken. Het geeft dus het wel is, een... Ja? Het is een grote stad. En
Het wordt uiteindelijk wel de hoofdstad die we ook gaan gebruiken, net als in de film. We beginnen met in eerste instantie in Helm's Deep, omdat dat commandopunt is voor en het dichtst bij de route voor mensen die binnenkomen. Op het grondgebied van Rohan. En dan vanuit daar trek ik dan als koning met een aantal mensen hier naartoe en gevestig ik me hier. En in geval van nood kunnen we als net als in de film terugtrekken naar Helm's Deep. Oh ja, dat is zo'n goeie trouwens. Kijk. Maar ja, even kijken op de map. Helm's Deep ligt natuurlijk ook al wat dichter bij die grens. Precies. Dus dan heb je daar ook wel echt dat je een soort van kleine muur moet maken. Want ze moeten sowieso door jullie land heen. Dat je daar een soort van belasting kan innen. Want dat zou natuurlijk wel heel leuk zijn voor jou. Hè? Beetje centjes, gold coins. Ja, het zou met name inderdaad meer een soort handelspost worden. Net als hoe Brie in de film is. Dat je gewoon een klein dorpje daar hebt. Wat op de weg staat. Mensen moeten daar naartoe komen. Je kunt er slapen. Kijk, de mensen, elfen, hobbits, dwergen. Als ze handelaren zijn en ook kunnen aantonen dat ze handelaren of de doel hebben om te handelen, dan kunnen ze er binnenkomen. Oryx en alles zijn natuurlijk gewoon vijanden en die worden gewoon eigenlijk aan de poort gewoon afgeslacht. Ja, die zullen dan eigenlijk als zij bijvoorbeeld, want je zou een koning hebben in Angmar, dan zouden die dus wel gewoon kunnen lopen, maar die zullen dan via Isengard moeten lopen en dan de Uruk Highlands. En dan via Fangorn richting het noorden? Of hoe zouden ze moeten lopen? Via de White Mountains? Of? Ze kunnen... Kijk, als Angmar daar vandaan komt, die kan gewoon eigenlijk ook het land insteken. Of oversteken. Of de rivier bij de Fort of de Isen. En het punt is, net als hoe je het ziet in de film, Isengard stormt ook gewoon Rohan in. Ja. Kijk, het oostelijke gedeelte vanaf de Helm's Deep is gewoon eigenlijk platteland, dorpen. De spelers mogen van mij daar ook wel een beetje standaard boerderijen maken. Als ze zeggen, want ik wil daar gaan wonen. Of voor de rol als wachters. Maar de kwade facties kunnen daar gewoon binnenkomen. En dan zeggen van, ja, val het gewoon binnen. We kunnen niet alles bijhouden. En pas als ze echt gaan plunderen en de mensen in het oosten die merken een dorp dat in brand staat bijvoorbeeld. Ja, dan weten we, oké, we moeten in de omgeving goed spotten. Ja, oké. Okay. Ja, klinkt op zich wel interessant, want je hebt nou 5 spelers volgens mij, dat zei je net, toch? Ik heb even kijken. Even goed bijpakken. Ik heb er inderdaad 5, dus 5. Ik kan er nog een stuk of 5 bij. 5 bij krijgen? Bij 5 bijnemen om te beginnen. Dat is op zich wel leuk, toch? 5 mensen erbij. Dus mensen willen dus eigenlijk ook bij jou moeten kunnen. Ja. Omdat jij natuurlijk ook een lekker vol landje hebt. Dus, precies. En het is, ja, wat ik al zeg, ik heb als je de map bij, als je ziet, het gaat van de West March tot aan de. Die 5-sprong van de rivieren tot aan de Wold. Ja. Dus eigenlijk voor heel het gebied zal eigenlijk langs het pad af mensen gaan patrouilleren. En daar heb je hulp bij nodig, ja. Precies. En wat ik al zei, er zal in die tussengebieden zouden mensen ook een eigen, ja, kleine dorpje, boerderij mogen beginnen om te survivalen. Yes. En dus dat is wel leuk. Ja, het moet toch een beetje, omdat het toch zoveel grond is. En dat is wel een voordeel in Rohan, denk ik. Ja, ik ga trouwens even iets verder kijken. Ik moet niet over de rivier heen kijken. Oh, wat? Nu is het niet meer gebukt, of wel? Oh, jawel. Ja, het is nog niet. De rivier moet nog aan terraforming en. Nou, kijk, weet je, ik weet niet of jij dat ziet, maar als ik hier vlieg, dan zitten hier allemaal random blokken. Maar dat komt blijkbaar omdat hier van die seaweeds groeien. En dan is het op de een of andere manier heel vreemd dat ik hier zeg maar water in de lucht zie vliegen. Dat is heel raar. Nee, ik denk dat het echt aan mij ligt, maar dat maakt niet heel veel uit. Ik zie wel hier bijvoorbeeld, hier, waar ik nu hang, hangt string. Ligt wat string boven de ding, boven die weed. Maar dat is puur om te voorkomen dat ze dan doorgroeien. Oh ja, ja, ja. Maar ja, goed, dat valt niet op een afstand.
Maar groeien ze zo hard door dan? Of is het zeg maar... Dat het je kan meer... wel dat het uiteindelijk wat... We hebben het toen geblokkeerd om te voorkomen dat het zou doorgroeien. Want het moest eigenlijk meer een custom landscape. Als we de andere kant op gaan, daar is misschien ook wel een leuk ding wat we hebben. Wat is gemaakt in de beeld van Edoras. Ja, oh jongen, deze overview van de stad is echt geweldig. Moet je kijken. Ja. We hebben het goed gedaan hoor, jongens. Is echt, daar zijn we uiteindelijk met z'n allen toen een keer goed voor gaan zitten een avond. En toen is dit uit de grond gestampt. Ja. En onze eigen Barrow Dance hebben we hier. Oh ja, die Barrow Dance, ja. Die werkt ook al. Oh. Dankjewel. Alsjeblieft. Oh, ja. Ah, misschien moet je een kaarsje erbij pakken. Ja, die heb ik. Oh, je hebt hier een opening trouwens. Maar dit is zeg maar jullie schatkamer. Oh. Hup, dicht. Hup. Ja, dit is gewoon meer waar de vroegere koningen liggen. Dit is ook gewoon puur storyline. Voor de storyline roleplay-wise is er ingezet. Je hebt een beetje zilveren gates in je dak zitten. Oh. Ja, ik kijk, dit zijn nog goed. Echt van die oudere versies. Er moet nog even een keer nagelopen worden. Ja. Ja, dat is gewoon echt het verschil. Dat is het, ja, het verschil. Het is in een oudere versie gebouwd. Dan krijg je dit. Yes. En kijk, en dan maken we nou over mooi netjes. Dan zijn we daar ook gelijk vanaf. Zo. Dankt. Nou, is weer mooi, jongen. Ik hou even een kaarsje weg. Zo. Mag je naar buiten komen? Ja. Yeah. En net als ook hier de trap naar boven, de weg moet nog mooi aangelegd worden. Ja. Want hier loopt eigenlijk het normale pad alweer, zoals je het kan zien. Ja, dat klopt. En dan... het normale pad. Ja. Het ziet er leuk uit, man. Ik ben benieuwd hoe dit straks gaat... Of hoe actief jouw groep gaat zijn en hoe ze het gaan doen. Want het is een mooie stad. Je hebt natuurlijk ook ons mooie Helmsdiep gekregen. En, dat is zeker. Ja, Helmsdiep is wel veranderd ten aanzien van... Wat het was. Het hoofdverhaal, inderdaad. Want... Als je Helmsdiep ziet in de films, is het een dode plek, zeg maar, binnen. Waar Aragorn op de muur staat met de elfen. Het is nu allemaal nog vol met bomen. Het idee was omdat Dennis het idee had van een tijdlijn te gebruiken. Dus voordat heel Lord of the Rings en de Hobbit, zeg maar, plaatsvindt, zijn er een aantal momenten. En het is meer dat Helmsdiep nu... nog niet in oorlog is. En telkens als we dan spullen nodig hebben voor wapens, dan worden die bomen gekapt, wordt het meer een dorre omgeving. Idee ik heb het wel gezien, ja, klopt. En het is wel leuk geworden zo, hoor. Ook gewoon hoe deze stad eruit ziet. Hey, wat is dit voor gebouw trouwens? Dit is, destijds was het gemaakt als armory met barakken, maar dat is niet... Oh ja. Maar tijdelijk is het een feesttent voor de Uruks. Oh ja, ik zie hier ook een kleine forge die gemaakt is. Ja, en dan hebben we hier bijvoorbeeld een van de stallen die we hebben. Even zien, waar ben jij? Achter je. Ik heb hem. TP Lennart? Letterlijk achter je. Oh ja. Ja, hier, ja, dit doet me ook weer een beetje denken aan de film. Ja, dit is echt zo'n lekkere mensenstal waar dan... Waar alle paarden staan, ja. Ja. Ja, echt wel cool. Ook met die hoeken en zo. Doet me wel een beetje denken aan natuurlijk ook het grote hoofdgebouw. Maar dit is wel mooi. Nou, hey, Rob. Ik denk dat we hier de video gaan afsluiten voor vandaag. Oh, lekker bij het fonteintje. Ja, mooi einde, toch? Precies. Ik ga eventjes mijn seal of approval neerzetten. Zo, approved. Dat wordt gewaardeerd. Ja, nou, deze mag je houden. Nou, dan krijg jij er eentje van mij om thuis bij jou neer te zetten. Ah, leuk, jongen. Op de ambassade van Rohan. Oh ja, die moeten we ook nog eentje maken dan een keer hier. Want we zijn toch bondgenoten. Ja, kunnen elkaar mooi de hand schudden, jongen. Hey, ja. Boep. Boep. Nou, je maakt alles kapot, joh. Wat is dit? Ik was er niet zo helemaal blij mee. Oké, maar jij wilt dus nog wel een paar invites doen? Wil je dat ook dat mensen onder de video wat kunnen neerzetten om mee te kunnen doen? Of? Ja, waarom je een Roman zou willen, wat je goed kan... Ja, je kunt gewoon rol survivalen is eigenlijk de grootste rol die je hebt. En dat je gewoon plezier hebt in het spel vind ik het belangrijkste. En
Er zijn wel wat regeltjes dat je je normaal gedraagt, maar dat spreekt voor zich, lijkt mij. Ja. En dat, ja, en eventueel via Twitter kan het ook, en dan is het gewoon hashtag Rohan. Hashtag Rohan, en dan kan je meedoen. Of gewoon op Glenarts zoeken. Ik denk dat ik jouw Twitter wel even in de beschrijving zet trouwens. Ja. Maar de meeste mensen gaan echt wel onder de video's commenten, denk ik. Ja, daarom. Dus moet je zelf eens zoeken. Die houden we ook gewoon in de, gaten. Dus, nou, Rob. Laten we hopen dat er 5 leuke spelers bij gaan komen. En dan ga ik even naast je staan. Dan gaan we even afsluiten. Dankjewel voor het kijken in ieder geval. Rob, jou ook bedankt. Ja, graag gedaan. En als je eens mee wilt doen met de invite, laat even de reactie hier beneden achter door met een duimpje omhoog. En abonneer je natuurlijk op mijn kanaal. En dan zie ik jullie graag bij de volgende keer op dit kanaal met de Lord of the Rings. En toedels, doei! Doei!